De avond hier is georganiseerd. Dat is een samenwerking met Fries Dagblad, Leeuwenkrant, Omroep Friesland. Met daarnaast VNW Noord en MKB Noord. Bij Kremp vertellen huishoudings, vergriezen, bloelaar aan het verkeer deelnemen. Verzendingen komen op afstand. Zwaar dat je alsjeblieft dat alles goed bereikbaar bloot, zodat die regio's ook leefbaar blowen. Johannes Kramer van de FNP. Jim had als partij een idee betocht om de Krimp in te geven. Wat heeft hem betocht? Wij denken dat er OZB-vrije zones in Friesland ingejocht worden, zodat het heel aantrekkelijk wordt om in gemeente die te krijgen heeft met Krimp, daar we mensen gaan komen te vestigen. Denk je dat het slaagt? Want het gaat vaak om een bedrag van per 100 euro per jaar. Is dat genoeg om ze over de drempel te helpen? Nou ja, een per 100 euro per jaar. Het is voor een heel soort gezin is het heel wat. Deze weekend krijgen heel soort mensen met de OZB-omgeslagen thuis op het doormatten. En ik kan je verzekeren, een soort mensen zullen daarvan schrikken. Die hebben boeten wat rumoer. En dat is altijd leuk. Wij van de antifascistische actie Friesland staan hier vanavond om een antifascistisch geluid te laten horen tegen dit extreemrechtse PVV, die hier binnen een podium heeft tijdens het verkiezingsdebat. Het is een teken aan de wand dat AVA Friesland hier niet welkom is. Ook wij hebben een politieke boodschap. En laat één ding duidelijk zijn, mensen. Waar de PVV is, zal de antifascistische actie Friesland ook zijn. Let maar mooi blauw is dat nou is. U ziet en Maaike in Friesland die hebben belang dat de gemeente zo dicht mogelijk, bij de inwoners zit. Nee, die hebben belang bij een zo goed mogelijke gemeente. En een zo goed mogelijke gemeente die zo dicht mogelijk bij de meesten zit. En dan let het allemaal mooi zo blauw is dat het nou is. Nou, herindeling is weer even aan de warken komt. Nou, het is denk ik goed vanuit de zaal dat een ondernemer zei van ja, maar een grote gemeente betekent in kwaliteit, we ervaren dat. Omgekeerd, wij merken dat als de gemeente te lief is, dat er gewoon een kennis er net meer is. Nou, dat zijn dingen dus waar het om gaat. Maar het is voor mij wel een beetje heftiger mochten. Wie wat te leren voor elkaar? Ja, en dat komt ik wel een beetje omdat dit toch blijkbaar het eerste grote debat is, met ik met even wennen. Dus daarom ging de tweede helft ik al beter. En ik denk dat men nou goed naar kan luisteren. En ik denk van nou, wat ben nou het punt waar ik me op profileren kan. Dit weer het allereerste Omroep Friesland verkiezingsdebat. Er komen nog een stukjes wat, zowel op radio als op televisie. Maar op 2 maart, dan mag wij het zeggen als gewone burgers van Friesland. En dat doen we natuurlijk al hier van Friesland. Dus die Omroep Friesland. Bedankt voor het luisteren. Wat een hele mooie jongen. Mooi, ja.